Het is dankzij een nieuwe wet dat justitie weer hoop kregen had op een oplossing in de zaak Vaatstra. Zo'n 1 april is het tastingen om bij DNA-onderzoek familie op te sporen van de man die Marianne Vaatstra 13 jaar verkrijfde en vermaarde had bij Vinkleerster. Wat we nu doen is dat we zoeken naar zoveel mogelijk overeenkomsten. Want dan is de kans groot dat als je zoveel mogelijk overeenkomsten in de DNA-profielen vindt, dat je bij de familie komt. En als we dan een familielid hebben, dan stopt dat onderzoek in de databank en dan gaat het rechercheteam verder met het normale recherchewerk om uiteindelijk bij de verdachte terecht te komen. Dit zogenaamde DNA-verwantschap-onderzoek is al langer mogelijk in Engeland. Daar binnen intussen een paar zaken op deze wijze oplost. Rechercheurs die het alle dagen onder zaak Vaatstra werken, nemen het nieuwe onderzoek dan ook kansrijk. Justitie zocht ook kansen. Er is een kans, een reële kans, en het is hier een heel ernstig misdrijf. Nog steeds niet opgelost, heeft de samenleving ernstig geschokt. Buitengewoon vervelend voor de nabestaanden, dus wij grijpen iedere kans aan. En dit is een reële kans voor ons om tot een oplossing in de zaak te komen. De heid van Marianne, Bouke Vaatstra, had vertrouwen in het DNA-onderzoek. Uit Hoeswij ken hij winterdijs, als alles keel is, het krijgen van zijn dochter licentiënt, vertelt hij. En dan komt weer die vraag, waarom? De oplossing. Eigenlijk de oplossing. Die willen we, en vooral mijn familie erbij en mij, kijk, die willen we graag zien. Daar gaat het dus om. Wie wil weten wat er gebeurd is. En hoe het gebeurd is. Ja, hoe het gebeurd is, dat weten we dus wel, maar toch wel de dader pakken. In de Nederlandse databank zitten 134.000 DNA-profielen van veroordeelden en vertochten. Als er geen familie van de moordenaar van Marianne Vaatstra in ontroffen wordt, had justitie nog één middel. Als dat niks oplevert, dan gaan wij ons voorbereiden, moeten we ons ook voorbereiden om in de omgeving mensen te vragen vrijwillig DNA af te staan en om via hen als familie uiteindelijk bij de dader terecht te komen. We hebben het dan om 4.000 mensen? Nou, daar ga ik nu nog niet op in. Daar wil ik ook nog niet op vooruitlopen. Het belangrijkste is nu dat we gaan beginnen met het onderzoek in de databank. Daar de profielen te vergelijken en die uitkomst af te wachten.